Wie voert dadelijk vanuit 10 uur weer als moordruk van mij. De meeste stromen binnen, ja. Dus heel leuk. Industrieterrein Betterwuds, die het chockvol auto's en er wie een steende file bij de ingang van het pand van Dagwerk. De iependij van het leerwerkbedrijf werd sneu enorm goed bezocht. Duizenden interesseren kwamen naar de zaak daar. Ik denk dat het echt best wel een beetje apart is dat je zo in een belangstelling staat. Ja, klopt. Sommigen die vinden het wel heel vreemd inderdaad, maar anderen vinden het heel leuk. En de bekenden die even zeuren om het hoekje, ja, je vertelt het thuis wel, maar nou kun je het echt zien wat je doet. Hè? Dus dat is wel heel mooi. Meesken kunnen alle afdelingsbestien en kennis maken met de meewerkers. Maar ook partnerbedrijven die wien aanwezig. De duizenden nieuwsgierigen zeggen haar de eigen uit. Nou, dat het hier ook griezelig druk is. En dan de grote belangstelling, ja, heel bijzonder. Ja, dat valt me op, hoe groot dat het is. En kijk je het aantal mensen wat je werkt. Nou, dat vind ik helemaal, ik nooit op, nee, 1000 mensen hier ik. En dat vind ik wel, dat de grootste werk jouw hier is, denk ik zo'n beetje van Noord-Friesland al joh. Het is een heel grote locatie, denk ik, waar een heel grote mensen waar binnen. En ik denk dat je een heel grote nuttig werk doet. Hing je toch dat dit zo groot bij zo? Nou, ik ben er wel eens delrijden en toen zei ik dat je roedij wel een grote mensen aan het werk wien, maar je net dacht dat het zo groot was. Een soort verbazing dus bij de beziekers. Daarom is Sanne Iependij ook wichtig, nevens van Jan de Beer. Ja, dit is gewoon geweldig voor u. Wij vinden dit heel mooi. Want de meesten uit de regio die hebben wel vaak van dagwerk gehad, maar die hadden nooit binnen doorgeweest. Dus dan is het wel leuk om eens even je bent te zien van wat gebeurt er al hier. En zo weet minister-president Dick Schoof, Keldse bezieker van de Iependij, hoe het dagwerk eruit zocht.